Hallo Ram. Nou, ik ben Char van Charlie's Angel Tarot op YouTube en van Buddy Advies op Facebook. Ik heb 4 kaarten gelegd, 1 kaart voor elke week en 1 themakaart. En die hou ik nog even geheim. En ik heb de tarotsteen en ik noem dat de tarotroen. En dat is de zon. Ik wou dat ook niet echt laten zien, totdat het zover was. Maar het is in ieder geval positief en het is nummer 19. Deze steen die heeft een betekenis zoals in de tarot. En die heeft ook een spirituele betekenis. En ik zal je ook allebei de betekenissen laten horen. We beginnen met de week 1. De eerste week in november heb je de magier. Je hebt alles in huis, alle gaves, de lucht, dat is communicatie, intelligentie, kennis, wijsheid. Dan heb je aarde, de standvastigheid, zelfvertrouwen. Dan heb je de water, de emoties. Dan heb je de vuur. En de vuur betekent creativiteit, passie en actie. Zo, je hebt alles in huis om een nieuwe stap te zetten en om een wens of een doel daadwerkelijk waar te laten zijn. In de tweede week heb je de 5 van zwaarden. Dit betekent dat er oneenigheid is en onbalans. Maar niemand heeft het gevecht gewonnen. Want meestal wordt dit uitgebeeld in een man die terugkijkt met 2 of 3 zwaarden in zijn hand en over zijn schouder. En dan heb je 2 mensen in de achtergrond en hij kijkt naar die 2 mensen. Niemand is dood, maar niemand heeft gewonnen. Zo, wees voorzichtig met de keuzes die je maakt en welke gesprekken je aangaat of welke situatie je aangaat. Probeer ook iedereen anders standpunt te zien voordat je een beslissing maakt. In week 3 heb je even kijken, de knecht van vuur, de knecht van staven. Zo, met deze knechten zijn jong natuurlijk en onervaren. Maar deze knecht die houdt van actie, die heeft passie, die is creatief en die is ondeugend. Zo, misschien krijg je wel nieuws over een actie of over een project. Misschien om mee te doen en in actie te komen tot een project. Misschien ben je van plan om een studie te gaan volgen en krijg je nieuws van ja, je kan beginnen, je mag in actie komen. Of een nieuwe baan. In ieder geval, je moet wel reageren op het nieuws dat je krijgt. Zoals ik zei, de lezingen zijn zo wonderbaarlijk deze keer. Ik sta elke keer weer verbaasd hoe het altijd vloeit. Een naar de andere. En dat de energieën zo wisselend kunnen zijn, maar dat je toch op kan letten op welke energieën er om je heen zijn. De laatste week heb je de 10 van bekers. En de 10 van bekers, dat is happy families. En happy families, dat is gelukkig familieleven. Je kan feest vieren. Er is goed nieuws, zoals ik al zei. En je hebt alles in je kracht om het waar te maken. Maar wees voorzichtig wat je zegt en welke acties je gaat nemen met de 5 van zwaarden. Maar uiteindelijk is de eindresultaat heel erg positief. Je komt samen met vrienden of familie en je gaat feest vieren. Je emoties die zijn ook heel erg hoog van blijdschap. Zo ga ervoor, rammetje. En dan hebben wij
de steen. En de steen is nummer 19, zoals ik al zei. En 9 en 1 is 10. Zo, dat is weer een 1, een nieuw begin. De magier is ook een nummer 1, of ja, nummer 1. En dat is ook een nieuw begin. En de zon is ook een nieuw begin. De zon in de tarotkaart van de grote arkanen, die ziet er zo uit. Hier zie je de traditionele kaarten. Hier zie je een kind. Zo, het betekent geboorte, nieuwe projecten, reizen, misschien naar een land waar het warm is. Nieuwe projecten, nieuwe banen, een huwelijk, uitvinden dat je zwanger bent, dat je een kindje zal krijgen en reizen natuurlijk, want hier rijdt het kind het paard. Ik hoop dat je deze lezing leuk vindt tot nu toe, want ik heb ook nog één ding. Als je op een moment door de maand denkt van nou, ik moet even tijd uitnemen voor mezelf. Probeer dan wat te mediteren of ga rustig zitten met een zacht muziekje en concentreer dan op het woord rood. Ik heb hier een dahlia, geloof ik dat het is. En het is uitgebeeld in een rode dahlia. En rood geeft gehoor naar bevrij jezelf van pijn. Zo, daarom zei ik, ga niet in gevecht. Je wint het niet en zij winnen ook niet. Er is geen winnaar en er is geen verliezer. Wees voorzichtig met wat je zegt en wat je doet. Maar kom wel direct tot actie als je het nieuws hebt gekregen. En ga feest vieren met je vrienden en je familie. Zo, laat het verleden en ga op naar het nieuwe. Want je hebt 3 kaarten die zeggen, er komt een nieuw begin aan en een betere fase. En de steen, dat is wat de zon betekent in de tarot. En als een spiritueel bericht is dit van de zon. Invloed, animatie, succes en activiteit, actief. This is the stone of enlightenment. Dit is de steen dat alles in een zonnetje zet. Truth is the force that aligns, binds and ties the galaxies together. De waarheid is de kracht dat alles bij elkaar brengt. Zowel als verbondenheid, als dingen waar je aan vastzit. En zoals ook de galaxies, het heelal. The message of this stone is simple. Dit bericht van deze steen is heel erg eenvoudig. Truth is not learned, it's remembered. De waarheid is niet geleerd, maar is onthouden. En dat is ook vaak, dat is waar. Je leert het kind wel de waarheid zeggen, maar je moet het wel in je karakter hebben om eerlijk te blijven. En dat moet je gewoon onthouden. En als iemand iets goeds zegt over je, dan onthouden mensen dat vaker dan iets slechts. Take any difficulty you are currently facing and look for the truth you haven't yet seen. Neem de moeilijkheid waar je nu in zit en confronteer dat. En kijk naar de waarheid van de moeilijkheid dat je nog niet gezien hebt. What are the absolutes? Wat zijn de vaste dingen? Nee, ik weet het niet. Ik moet even nadenken. Even voor de duidelijkheid. Absoluut, dat is wat zijn de vaste dingen? Wat is de waarheid? Wat is de zekerheid? Wat is zeker? Wat is waar? Zo kijk naar de waarheid, kijk naar de beslissingen,
kijk naar de zekerheid, de dingen die zeker zijn. En daar kan je dan kan je er pas van uitgaan waar de waarheid ligt. En als je er niet uitkomt en je zit in een debat of een ruzie of wat ook maar, probeer dan hulp in te schakelen of advies van een persoon die de waarheid kan zien. Of in een juridische zaak kijken wat de waarheid is en hoe of wat. Heb je nog vragen, dan kan je me altijd contact opnemen via de e-mail. Dat staat hier ook, buddyadvies@gmail.com. Ik hoop dat je dit leuk hebt gevonden en ik hoop dat ik de 2019 voor eind december ook in de lucht heb. En je kan gratis lid worden door dat knopje lidmaatschap te drukken en het belletje. En dan word je genotificeerd wanneer er weer nieuwe video's zijn of wanneer ik live ga. En dat is meestal 1 keer in de week. Ik wens jullie een fijn weekend toe en houd je taai. Groetjes!